Welkom bij de vertelling hoe het merken van LWD Basket. Het is een verhaal chockvol spanning, emotie, sensatie. In een bomvolle zeel in Kalverdijkje Ljouwert. LWD Basket speelt de hele finale in Leiden. En dus dit boert, uitverkocht hoes. Dat barde in de hele geschiedenis van het Friese basketbal maar één keer eerder. Ik doe dit werk al jaren, maar dit heb ik nog nooit meegemaakt. Dit is echt ongelooflijk. Ongekend voor zo'n klein clubje uit Leeuwarden. Ja, prachtig. Kippenvel. Het merken begon dit seizoen sa. Een sawat lege zeel. Dat is gewoon wel het beeld bij wedstrijden van LWD. Hoe oors is dat nou? Het basketbal begint te libjen. Kom je hier altijd? Nee, dit is een keer voor het eerst. Dus ja, het spannend wordt 2-2 en het is nu de beslissende wedstrijd. Ja, dat is wel heel spannend. Ik vind het heel mooi om te zien. Ja, voor de stad vind ik het hartstikke mooi. Maar het slaagt het net. Maar nog 20 seconden te gaan. Moet LWD scoren. Oors is het merken oer. Het slaagt het net. Leiden wint. Ik heb geen woorden voor, eerlijk gezegd. Ik had gewoon echt verwacht dat we het zouden winnen vandaag. En gewoon net niet gelukt. En ik ben ja, ik weet niet wat ik moet zeggen, eerlijk gezegd. De ploeg stiert zonder prijs. Maar wel mooi een hele grote prestatie in de bossen. Het basketbal op de kaart zetten in Friesland. Trots op wat we hebben weten neer te zetten dit seizoen. Helaas is het seizoen voorbij. Maar ik denk dat we de stad, de mensen, de organisatie trots hebben gemaakt met de nederigheid, de werkhouding en nooit op willen geven. En ik hoop dat iedereen dat net als ik op waarde kan schatten.